dan kasi umaitan siya sa katos ko opting. Ay, Laura na tang klaro ba? Kawaraan mo dyan. Ayaw mo ignore siya. Kaya ready at home sa. But now after supplies. Because Then right, the second house on your right. Yeah, but that's double story. wow. This one. Yes. How Yes, much? yes. How much is the Uber? 50 rand. 5,000. That's yeah. 50 rand. The other 50 rand goes to. Like a U-turn, you go out like a pain. Waarom nog een opmaken? Kijk hoe zat ik. Hindi makalaman. Die ding man. Hoe nou? Ik ga nou opmaken, maar kijk Hoe hier. you must. Wacht. Ah, sorry. Ano yung sa naluran to riki ka na? Pizza, siya ako mano. Actually, sa pizza kiko kasi hati ko. Kaya na up mas ko. Say ik is een pizza. Sa pizza. Ang gawin ka pizza ka. Kom na yun sa manong kulit. Kom. Daray. Ani pak. Okay. Kumano na may gusto na may kau dah suai auto kain na. Ya. Kau auto kain. Kumos waktu dah ini. Ini lora lauri ki. Ki gaan nou beloren. Ante balik ai. Pak na yun. Nou, we gaan allemaal het wel zien. Wat is die nou double store? Bak lekker kuat kat. Wat houdt de ID bij Ik mij? maak die dan pas de lek jou zeg nat man. Wat we daar net op die kai o de mop. Dat steek op. En ik heb gedankt zijn, maar nou iets zit die zakje gaan. Ini me jou mop ko le betala betala. Waar is die andere verder? Isu an na Sao mo san siya leki. Leki. Ha, Josina. Ya na uban ni. Mas tijd je mas kimit. No, dia mas kuru. Kom ik nou kan Oké, nog klaar is bij Loren sa wifi. Ah? Als ik connect bij Loren sa wifi. Ja. Ah, maar zie. Maar Wat yung mensen nou yun? No? Is dat ulik? Loren kan nog samen omgaan om Ze moet dan ook die TV op wifi. TV op wifi kussen. Maar gaan ze YouTube browsen? Ik had niet, daar ben je ook zo die dag niet op. Bij mij? Nou, mijn tia. Loren! Nou. Waar? Hoe gaan we nou bij Loren? Loren! Die waar doen ze zo? Loren, het is ziekelijk. Loren, het is Kijk, ziekelijk. jij hoeveel nog groot, Loren? Loren, het is... Nog groot is. Loren, Ah, niet. Zij dat kan gedacht hebben die Uber die mannen van Boskof. Die varken zijn van. Die zijn van what do you think where you are you bappo? Ai zie net aan klaar. Ik zijn van ja. niet die en wat zijn nou Ja, gehoord. ja, in mijn nee. Ai wel. Al klaar. Au maar je hebt zo nou iets. Ik zeg veel als er Uber boek ze was het was ik naar de mensen met naar huis. Ik zeg dat dat kan raak zijn
mag ook gaan. Ay, sê. Diba may pa-iyak na Hey, yun? get po mo kasi siya na siya muna ano yan ako kasi. Maar yan is nou bikin hij zei die is die na jou ba Yo. En ito ka sino Reiki? Ito ka sino Reiki? Carsels. Alam mo kasi. Die kar het jy heen dan ek ja adalag jo kar dis en hy moment dat gedra gaan maar Kapsels. Ek sê gaan jy hulle takke skool pokko. Mesti lagi masak kar. Ha? Ha? Ons kom maar weer. Saya perawan tu us mau filter. Ala dat siya poep gemaakt. Hoy, wat je bopa. Kijk, pas zo chin. Sal ek net parata. Sy sê sy gesmaak. Ay, ano, is mooi. Niet te karti aval po cookie. Saya kan nanti avalius vastgestikt tussen die tantin aan die blij man. At mo mo soet sy. Ja, jy gaat niks oorkom na. Saya kasi dat avala ka umani maskial. Nee, sy is bang vir alles. Sy boek jy sy die uber. Sy sê ba my kan haar die uber skla ka boek. Sy sê ba my kan haar. Ouma kan sê ouma. Smile. Ouma kan dus ook. Alatan kasi mo sa kan smile. Smile. Hallo soekie staan op jou uit. Worry. Ek sê va. Ek kan nou sy klaar die uber ka boek. Hier sy net so. Maar ouma koekie gaan op ons ko. Ek sê wat ek kan Maar cookie kom maar on. Klaar hier. Uma was ano, uma sa ano klada, by di tangas. Uma sa tanaw ka phone in kasi. O sasabihin ni siya. O sala na Wala uwa siya, ko. wala Kasi sa na ka umadas kalabi. Yeah, to sick, wa mo klaka uba. Ay, ufala sa bari tiray ba kaki? 5 takaran. Ay ka para 5 takaran. Toe wat sy sê. Pan na. Die raak net sexy oudjes. Ek dik jou so. Oh, ja. Die uber nou vra Ano ka libe yung pad mo ng papet? Moenie worry. Nee, dit gaan sy sê moenie worry nie. Hou hier bek dopie. Ano nung yaver? Men wat? Mani wasmachine. Loren sa mani wifi kontra ka barite. Ik was zo op mijn... Kijk, hij is dat mijn gedachten uitkrijgen. Dan ga ik mijn was op mijn zaak. Weer gaan we mijn was op. Bakit was ko was ba? Uma. Kuya ikatil nas kuya umani. Ika klala hasbi ka mo sa plombas kuya ka bare. Favi? Hindi na la pa yung titi sa kuta. Masali Pare waren. no kumiya dara. Ana siya, ito ka nog was op. Maar ik ga naar pitsi gibat ik die. En ik heb toch een Ay bijen. damo breedli pa maya bitsi ki bane ka na. Het is net te veel lots wat die aan us. Ika no net sa ticket no spoon. Ko Maar ik very. gooi ze naar die jelle. Tangas aan en hij zo groot wasmachine dat om Ah, mij. dis mos man pas pan. Sing Ja, zij. sa no no ya sa sas En fakara. ze gooien een man nog was. Ala, groot yun. Batak ka kasi. Kadala ni di makiya una ni. Je weet je maar. Die mense groet dit sini amor. Maar Batas di cookie sa kiban. ja, die tia sa kies ha en een slot sa kies. Very jamman no Ik item heb die ta tia gesluit en een slot gesluit. Ay Maar plus wat sê jy dit hier? plus ek nou my item eet gekoop da. Ah, En ek was nou my plan om Sy uit te klaman doen. uit ek sê vir ouma jy se kan ons ry dis ou vir so. Ja, wel. Kom tot die laat eers. Want hy aan het nah, tans. so kalag in een lekker kosan. Ons goed nooit aan. Nee, ek sal my miskien my burger Basa gekoop. lekker altijd gaat. Waarom? As aan die perro of zo. Het hy vir hom by die huis gehou. Hallo, het hy vir hom by die huis Ah, die gehou. skool het. Hulle het om te rakas die saam outing toe gegaan en my. Hulle het ook Te lekker laat gesê van die gia. En Lyle, as hy Hulle weg. skool toe, skees hoe vir ons. Sabi Maar weet lagan nooit by die huis. Ay ko nou in ang tyd alweer. ni. 12 mo. Ay ko tuwa het die skool. Ang sabi ko. Ja, Ja, kom. kom na TV connect. Ek Ja, maar sa bana ko kasi sa kati ablay ni. Yun. Very jamman no item ta ek. Ek bali. Mas may lekker something lekker now. No? Ja, na my basket na namin. Ek dit is weer dit dan. As het ek, it's not me. Sy sê jy het my nou phone. Mas my Ek sê uitso. nou jou draai, maar moet jou kwaad. Kyk voor en Hey, wanneer boog as of die man of my nou kan kwao. Ja, dan no. moet man ook altyd gaan. Nee. Waar gaan my driver my nou kwal as ek by die huis is as ek by die huis.
Gimana kamu sih yang kuali? Of was jou pa ons sy wanneer op so. Ja, als ik mijn uitval moet ik uitvallen. Hy wil Kamu sih siap keren. Jare maak hy patte reg asseblief toe. Kijk hoe like osop. O pokota doen namin kante van die Kankoro. En dapu. Malabaw na tirek, Jare ma. nou met pintjie sa my naad. Nabamo no ma. Really? Sa my nou gang sa Sutina. Van wat nou? Wat er ook in dat gezet is. Waar moet ik maar? Wat er ook in mijn kerry rijdt. Sa as stenen klop. Waar toe? Ek kon dat dan sa. Hoe toe gaan maar. Vir Vivi. Dit haar. Hulle net nie goed hebben nie. Nee. Jabo school. Ja. Als hij bij de Dan moet school. sy, ja. Ik maak hier dan is nog nee En getek. En nou wat? Ja, getek. Zij explain die regie. Zeven mij wat? You give Nikki dat toeren. Nikki moet niet weer aan ook, want ik heb 5 rand voor gekocht. Nou, ik maak hier naartoe naar gaan bij dat ik s'avonds zeg ja, goed school toe niet. Dan kan ze samen school toe gaan. Nou, waar moet ik nog maar? Die naartoe naar gaan. Ik wil jou doen. Alsjeblieft. Doe toe onderachter. En dan krijg en dan wacht ik nog. Dus ik nou nog Wacht, vanuit die zeggen. Als pauze. Dan ga ik aan met s'avonds je vrouw eruit. Die Toen we outing is, naar aan voor wat? die outing is dinsdag. Die man. Wie er. Die outing is muziek toen we naar aan. Nee man. Worry. Als je bent daar. Nou ga ik nou die toe naar aan bij ze dan niet s'avonds of 5 dagen. Dan maandag ga ik niet die toe naar aan. Nou, hoeveel tijd dan? Ik heb dat 5 dagen gedaan. Nou, hoeveel Nee, maak ik heb dat je? 10 dagen gedaan. Die toe naar aan. Als je me zo bij ze dan niet 5 dagen gedaan. Als je bent daar aan voor die. Wie er. Die barrelen goed is, koken goed is. Dan ga ik je 5 dagen. Dan ga ik me oren na. Kijk. Dan moet je zeggen, je toe naar aan het nemen. Nou, ik nou bij jou toen we naar aan. Nee, ik niet. Volgens ik nou. Zij moet vertellen, kan ik zo gaan ook kunnen zijn gezocht. Het moet laatst week geweest zijn. Nee. Nou, Dus die alle het uit. Als nou. nou, het is laatst ik gezocht. Zij heeft 5 dagen, 7 dagen. Nou, moet je lang gezocht. Zij wil van mij veraan. Zij vraagt van mij, maar ze wil niet vragen mijn oma te veraan. Nee, oké. Zo het los. Mijn oma gaan moest veel geen als ik veraan. Als moest voor jou niet voor Zabo moest. Hé, nou is dat kapot. Nou maakt het mijn probleem. Ja. It's not my problem. Het is It's me nog- your ja. problem. Not Kom, kan je zo alle naar rijden? ja. Als 10 o'clock. Wauw, wat ik het. Maar vooral ze mijn cookie was. En Want nou, zij daar aan bezit in wat bang is mijn oma. maar voor het koekje gaan we zo weg toe af in ergens. Vraag van mijn oma. Ook een vraag die mijn oma niet om te vragen had om Hoe laat nog gaat zijn ook? als ze waar was ze nou? Alles het die piabel pero to alles kudo gaat en kuperado ya. Die piabel pero to. En hoe laat kost zij dus gewoon komen weer nou toe weer pauze. Toe blijven. En dan. En nou het Lauren ook in. Lorenz Gerland ja. Valaili. Van goh, gaan we Leila niet. Goh gaat ze outing als vandaag Laili en dus die dansdag is die VR kak. Hij kijkt veel kijkt goed toch. Ja, Hij speelt dan. man. Ja, tai. Hij speelt dan met jou laat die mensen zo is nog. Ja, tai. Nou, hij vraagt me koekje willen ze daar. Hoe laat komen koekje? Ik weet het. Of ik ga waar phone, dan ga ik veel die phone. Kijk, ze zijn nog steeds bang. Zij kan moest niet vragen, maar als al die pinten, mijn oma nog gaan zeggen, ja. Als het nou al die pinten, dan kost het terug. Hoe laat kost het terug? Kan ik zien dan nou? Nou, weet je wat ik zeg nou dan? Zeg dan nou. Je kan zeggen paraat voor je. Ons kan nog een koekje. Hoe een koekje komt. Zeg dan nou. Zeg dan nou dan je ook weer. Weer het nou mee kan ik heb. Weer het nou zien doen. En zo weer nog. Ja. Zien.
Maar als ik moest bereik van die geld is net die Uber betalen na. En dan ga je allemaal zo. Dus ik was zie, ik als ik nou bij jou toen dan gaan mijn oma nou dank. Zij nou gewoon zo weet. Dus ik zie ik wel vragen die directly. Bij jou ook, ja. Bij mijzelf. Dus ik zie ik wil vragen directly moest. En als ze van mij vragen, ik denk ik ga jou bereik gaat ik moet zien niet. Er is no Als ik nou onder toe gaan in Jali worden van mij. Of ik vraag ze niet mijn man. Zij staat, wat? Hoe kom je? Nooit. Ze weet ik kan zeggen ze wrong turn. Ik kan zeggen ze wrong turn, ja. Wrong turn. Kom, ze was vroeg dat ik los nou voor je kan. Je gaat dan nog samen jou. Als je Zij afkomt, gaat dan samen naar mijn plek toen ik kou. jeet, ik moet samen gaan. Ik ga dan samen jou. Samen, wie wel, ze zijn die ouders en like, joh, die kak nou die oornemen. Zij wil aan, ik moet samen doen. Nee, man, die al die oren zien. Heb ik eruit, even eruit. Hij feel it's easy with her. Maar nou gaat het, you know, a difficult It's thing. not easy. Oh, fuck. Ik mijn phone vast. Zij waren wel een phone als hij uit. En als hij breekt, en dan krijg je nog een. Jij? Zie Ja, je dat nou? lijkt in je kop. Kijk jij. Oeh. Kijk. Lord have mercy. Please don't let me break one of my bones. I'm already broken as it is. Oeh. Dat is nou weer jong kom ik saas. Waarom gaan ons aankomen als ons Of wat terugkomen? je Ons moet dan oor die veld komen als ons dan terugkomen. net zo. Wat zei? Wat? Als ons terugkomen, moet ons dan oor die veld. Gaat ze mij niet via huis toe brengen? Zij blij hier onder bij mij. Wat zij van mij. Dat ik op jouw moer mijn ik op jouw moer ga. Ik heb nog gedacht, ik ga me iets om te eten geven. Wasabi. Nee man, very. Wasabi. Ze is nou terugkomen. Ja, Ze dan mij moet je iets dus om aan te mijn eten. naam. In mijn naartoe. Aan mijn naam. En mijn botten. Kom ze was moeten langer. In mijn naartoe. En mijn naam. Mijn naam. Wie veel kan dat weer? Niet echt. Die nou laat van mij. Ik dacht. Nou laat van mij. Ja, nog een keer. Dat is het. Door. Toen ga ik. Ay, kuat. Salido na. Ay, di pilihin lang. Ay, di bet ya maka. Tapir. Sulit ka. Weer man, moet niet man. Am yo stay ko por yung loja ay di. Ze willen niet meer iets om te eten geven. Ba man ko itom tay tay. Very, ze zijn nou niet daar onder. Bakit ba no kito ko? Waar loop jij? Lap. Mijn master loopt. Ik kan machines doen. Maar dat is toch ook af. Laat wel lastig. Ik laat je wat. Waar toch gaat dus directly nou? Nou, ik gaat school toen mijn. Ik dan laat het zijn. Wie?
Kom. Diba? Wala nung ka ba, bay? Boss! Papa, saan ba tayo? Wah! Alam pula. Bako lang tikik ka sih, bakal. Mini yang maki. May pangas daw na. Says ronta ronta. Kumi bak. Ya, sekat telaylan. Come your face. Come say. Abrang diri ki ap. Da ali tanga sa sai. Dani teng sa bang mo yung sasaw ni. Para net su man. Kiba sok isuk. Şimdi de diyorum ne Ve